That's what we got to do. We got to turn up the heat on. Let's not play their speed. Let's play our speed. Onder de leiding van deze man moet Ares dan beziekje er dit seizoen toch nog wat van te maken. In de competitie is het zonder plak het maximale wat er nog te helling is. En dan in de play-offs wacht het ik nog eens een keer een pittige tegenstander. Maar de bekerfinale is ook nog een optie. Leiden, de kampioen van Vlinier, is net zo goed als vorig seizoen en staat op dit stuit vijfde. Ares begint goed onder de wedstrijd, komt op zo'n 0 en houdt ook lang een vastsprong. Leiden komt likwols weer weerom, onder leiding van Wurty de Jong, die in het tweede kwart maar liefst 16 punten scoort. Het gaat lang liek op, maar Leiden rent in het laatste kwart dan toch uit. Maar Ares knokt hem weer weerom. Nog een paar seconden te gaan en hier is het 74-76. Deze fout liep het Ares vertaald te worden. Wurty de Jong scoort en maakt het er 74-28 van. Maar dan wordt hier een fout maken. En dat betekent 3 vrije worpen. Dit is 1, dit is nummer 2 en Nathan Healy scoort ook nummer 3. Daarmee wordt het dus 28-28. Een leakspul, maar voor de coach viel het als een overwinning. Kijk, het is volgens overwinning dat met 2 minuten staan 6 punten achter. En dan vecht je gewoon terug in de wedstrijd gelijk scoren. En dat is de overwinning voor ons. Gewoon dat mentaal stuk overwinning. Coach Simpson ziet nou alleenig op de bank door het ontslag van Ed Molthoff. Maar al te volle wil hij daar net toe kwijt. Ja, maar ik weet hoe het gaat, maar goed, dat is niet over te praten. De bestuurders hebben beslissingen gemaakt en ik sta achter de beslissing van de bestuurders. U wilt er gewoon eigenlijk niks over zeggen? Nee, daar wil ik niet over zeggen. Nee, dus gewoon te goed volle en ik wil niet wat zeggen.